Kijk, ze hebben er 333 van gemaakt. Rode telletjes, ja, omdat ik zelf... Oh, ik wil de sleutel in het contact doen. Maar een stukje startknop. Ja, het is gewoon een quattrootje, hè? Wat ik zeg, 333 van gemaakt, zijn er al een paar stuk gereden. Dus elke auto die stuk wordt gereden, wordt die eigenlijk weer wat unieker natuurlijk. Zwarte band achter. Diffuser. Heerlijk, hè? Ja, ik hou van de details. Ook deze wielen die horen ook echt alleen. Kijk, je ziet hier natuurlijk van de S-line, heeft hier een randje, maar er zit nog een randje onder. Daar ook, zelfs in de kopband. Dat zie je nergens anders. Dan is er een rode band erin. Ja, doe je toch even onder. Ook wel mooi, leder, schaalstoelen erin. Dan weet je in ieder geval meteen dat je met speciale auto te maken hebt. Ik ben om. Ja, is toch een aardig verschil, hè? Wat een mooie, bijzondere auto. Eentje die je, ja, ik denk niet vaak zult zien ergens. Hey, kom daar bij de scene. Deze is gebaseerd op die Audi A1. En de Audi A1 is eigenlijk weer gebaseerd op de Quattro. Waarop deze RS3 weer is gebaseerd. Schitterende rap ook. Ja, het zijn echt popnagels die erop zitten. Een van de auto's die mee hebben gedaan met de Lucky Number 7. Eigenlijk is dit de echt snelle jongen. En dat is het snoepje van de dag. En je hebt spierwit. Ik kan toen laten om een heel klein stukje te rijden in deze manier. Hoe vaak heb je de kans? Nou, daar gaan we dan. Ja, je voelt al meteen het stuurtje, alles. Het enige wat we eigenlijk nog missen is een zanderige weg, zou je haast zeggen. Maar het voelt al meteen degelijk aan zoals de Audi is. Hij heeft natuurlijk vierwiel aangedreven, stoelverwarming, Climatronic. Dat zijn net even de extra's die ik mis. Maar je voelt het eigenlijk al. Het rijdt fantastisch, het rijdt goed. Pak lekker snel op. Oh! Oké, meer dan dat doe ik niet. Ik weet genoeg, ik ga hem terugzetten. In die zin weet ik genoeg dat ik nog heel veel auto's moet wassen. En misschien ooit. Maar het rijdt echt heerlijk. Zo'n klein mannetje als ik. Is toch gewoon meer dan genoeg. Even wat beter gewoon door die bocht. Je merkt dat die Quattro aanpakt. En het klinkt ook wel net even wat echter. Schitterend. Gewoon veilig naar binnen, dat lijkt me het beste. Hoppakee. Zo. Hey, nice. Natuurlijk. Kijk, dat werkt altijd simpel bij Audi. Dat is gewoon in het midden. Voor het meest logische. Ja, top man. Gewoon even uitgenodigd. Zeg, joh, zou ik die auto een keer gewoon mogen bekijken en een foto mee maken? Dat is eigenlijk de hele reden. Maar ja, dit is een van mijn droomwagens. Dus we gaan nog even doorwerken. En we stappen gewoon weer in de gewone Audi A1, waar we ook heel blij mee zijn. Maar ik vond het wel leuk om even een kijkje te mogen nemen. No problem, man. Kijk, en dat is de autoliefhebbers met elkaar. Hè. Je hebt eigenlijk alleen maar de auto nodig. Het maakt niet uit waar je staat. De rest komt vanzelf. Thanks for watching. See you next time.